Als knaapke wist dan eigenlijk zeer al aan de reet rijden, hè? Ja, hier vriest het natuurlijk al aan. Hè, omdat het mooi ondiep wetter is. En nou, dan hoeft maar een paar centimeter te lezen en dan kerst er al op. Dan golfde het hier gewoon 4 uur. Dus ik zei op een gegeven moment tegen mijn heid, ik zei, maar komt dit wel goed, jongen? Houdt u dit wel? Want het kraken en het golfde. Ah, maar dat is het mooiste, was het hekken. Een heel ervaring. Ja, en dan zie je de visken door dat zwarte ijs heen. Ja, dat is echt helemaal top. Herinneringen van vroeger, hè? Ja. Nou, dan wist die tier, die falcon natuurlijk wel echt in het nijs en best wel grut eigenlijk. Hè? Ja. Dat vond vooral jij wel, dacht ik. Ja. Daar hangt dus volgens mij een poster van die op menig vooral die slip kreeg. Hoe wie dat? Wat is dat mij die? Ik krijg nog steeds wel, je bent al wat ouder geworden en dan kom je wel eens meestal in. Vooral vrouwen natuurlijk, nee. Maar dan beginnen ze erover. Zo van, oh jongen, wij waren vroeger fan van die en we hier een grote posters boven het bed hingen. En nou ja, ik hier een fanclub. Nou, mijn fanclub toen, die groter dan die van Marco Borsato. Dat die me natuurlijk wel wat. Ja. Voor mij hier iets van 1500, 2000 fans. Ja, prachtig jong, ja.